We staan hier nu in Ouweziel, op het beeld, mijn geboortestreek. En hier is eigenlijk het zaadje luid voor het hele project Ijsbaan in de Maaitijd. Want elke offen loop ik hier even met de hond langs. En op een gegeven moment zag ik hier op dit stukje van de ijsbaan er staan zwemmers in de Maaitijd de schapen. Er lag één in onmacht. Ik denk dat ik het beestje maar even helpen, dus ik heb hem beetpakt en overeind sleurt en hij liep voort. Maar toen dacht ik van, hey, verhip, dat schaap in onmacht, dat is eigenlijk krijg die ijsbaan in de Maaitijd. Je kent niks meer, je bent uit je functie ontheven, het loopt er maar wat bij. En ik denk, ja, dat was met het schaap ook zo. Die loopt die kon niks meer, die moet je even helpen. En ik denk, ja, zo voelt die ijsbaan misschien ook wel. En een beetje nutteloos. En zo ben ik op dat idee komen van, ja, hey, hoe vergaat andere ijsbanen in Friesland dat? Hè? Wat gebeurt er in de Maaitijd? En wou ik erbij komen doordat mijn vorig project, dat ging over mijn huid en zijn Alzheimer. Heb ik Boukje erbij vroegen om daar toen foto's van te maken, bij te maken. Ja, hun manier van fotograferen, dat spreekt me ontzettend aan. En ik denk, ja, bij dit project moet ze eigenlijk weer bij. Ook als contrast met mijn schilderijen. Ze had foto's maken die pinhole techniek, dus het zijn hele verstilde, wat ouderwets ogende foto's. Zwart-wit, nou, in contrast met mijn schilderijen in kleur. Ik denk, ja, Boukje moeten we erbij hebben. Dus die heb ik vroeg. En ze zei ja. Het is gewoon een hele mooie plek, dus daar moest ik natuurlijk ook fotograferen. Alleen ik was natuurlijk op zoek naar een rustige plek en verstilling in het beeld. Dus de eerste keer toen ik hier kwam, toen stond er een feesttent. En het waren ze net aan het opruimen. En ik heb het wel gefotografeerd, maar ja, het was niet de sfeer die ik zocht. De keer daarna dat ik hier kwam, toen waren ze hier aan het kaatsen. Nou, dat was ook prachtig, maar ja, ook wel heel veel reuring. De 19e-eeuwse camera is hier aan barrels gevallen, helaas. Die heb ik moeten laten restaureren. En toen ben ik nog een keer teruggekomen met mijn nieuwe oude camera. En toen heb ik een heel mooi verstild beeld gemaakt op glas. Nou ja, we zijn hier in Heim. En dat plakje heb je niet afgesproken, hè? Dat heb je onafhankelijk van anderen, heb je dat iets zocht of gevonden. Nou ja, in mijn geval Heim ligt vlakbij waar ik woon. En dus ik ken het ook wel een beetje. Nou, het is een prachtige kerk op een hele mooi terp. En de ijsbaan is zo als een deken daar tegenaan. Maar wat me toen verbaasde, want ik wist niet wat hier allemaal gaande waren in de Maaitijd. Maar hier bleek een korfbalkorf te staan. Nou ja, dat was wel heel snoord vanzelf. Hè? Dat er dan blijkbaar op een ijsbaan in de Maaitijd of in de zomer korfbal wordt. Ja. Dus dat was een heel mooi beeld. Dat heb ik in het schilderij proberen te vangen. Voor mij hebben wij beide geen mensen op de. Nee. Zowel niet op de foto's als op de schilderij. Maar dat soort van de werd kaats, de feesttent, maar blijkbaar ja, paste dat niet bij. Wel heel eigenaardig eigenlijk. Ja. Ja, maar de functie van een ijsbaan in de Maaitijd, ja, daar horen dus ook mensen bij. Ik bedoel, die doen dat, die ben daar dan. Maar toch hebben ze beide niet op het beeld vastluid. Dat is wel. Toch, misschien iets aan de verbeelding overlaten. Dat we daarnaar zochten. Door iets niet zien te laten, zie je het wel. Krijg je het wel te zien in je verbeelding. Misschien is dat, ik weet het niet. Ik vind vaak storende elementen in het landschap, meesten erin.
het zuigt wel gauw de aandacht op en ja, dat zochten we borden niet naar blijkbaar. Dus dat is wel grappig. Valt me nou, dat schiet me nou in het zin. Ja, en het grappige is, als ik pinholes maak, dan moet ik soms minutenlang belichten. Dus als er al wel mensen zijn, dan zie je ze niet. Nee. Dus dan verdwijnen ze eigenlijk al in de tijd van de opname. Dus ja, daarmee krijg je ook die rust. Nou ja, ik ben hier eigenlijk terechtgekomen een beetje ja, met een zwerftocht. Want ik gooide gewoon mijn camera achterin en dan zwierf ik gewoon door Friesland. En ik woon in Groningen en ik ben gewoon binnendoor door Groningen naar Friesland gereden. Op zoek naar mooie plekjes en ja, toen sloeg ik een keer linksaf en een keer rechtsaf. En toen kwam ik hier en dit vond ik zo'n bijzondere plek. Dus ik ben hier ook een paar keer terug gegaan. En ja, het is gewoon een soort geheim pareltje hier. Ja, nou in dit geval, deze ijsbaan hier ben ik zelf niet geweest. Want bij al die andere ijsbanen ben ik heen gegaan, zelf om foto's te maken en wat schetsen. Maar dit is een van de 2 ijsbanen in het boek waar ik niet geweest ben. Dat is aan de hand van een foto die Boukje mij een keer opstuurde. En ik vond het zo'n nieuwsgierige foto. Voor ander werk gebruik ik ook niet zoveel groen. Die altijd wat lastige kleuren te gebruiken, tenminste voor mij. Dus het was voor mij ook een beetje in dat ijsbaanproject. Nou god, dat is natuurlijk eigenlijk een prot groen. De boom, het gras. Ja. En soms een leek verder op een kont van een schaap. Of rood. Maar om het zoeken van te ontdekken van god, wat kan ik nou met groen doen? En dat is ook een beetje een drijfveer geweest om, nou ja, om deze serie te beginnen. Zodra je een ijsbaan ziet, tenminste dat is bij mij zo, er komen herinneringen boven. Elk kind het op een ijsbaan reden en speelt. En dat het nou winter is of zomers, als ik een ijsbaan zie of het woord ijsbaan hoor, dan komen de herinneringen van vroeger boven. Ik denk dat dat in alle gevallen aan de hand is. Bij mij. Mij ging het heel erg om het feit dat je een soort verstilling hebt tussen de winter en de zomer. En daartussenin heb je een soort tussenfase waarin die ijsbaan eigenlijk niet wordt bezocht op de manier waarop een ijsbaan normaal gesproken bezocht wordt. Dus een soort rustpunt. Dus, dat is, nou ja, dus die verstilling, die heb ik geprobeerd te fotograferen.